contento com o MTL, com masteropleiding. Hobby contento com nós para pôr nossa polícia a um nível mais alto para poder dirigir nossa organização e manejar também. Menino bisa hobby danke seguro na colégio van Corsa para invertir em projeto aqui, então ela slag wanneer nós bisa. Ela logra o que nós quer logra. Então hobby bonita com nós tem pelo menos 10 candidatos, seguro 5 de Corsa e 5 de Aruba, com um estúdio na nível para ajudar de liderazgo die ik weer kon. Hoppie proud, hè? Vooral voor de inzet die de collega's hebben geleverd, toewijding en discipline want zeg ik daar, om echt wel een opleiding die best wel pittig is geweest. Gestart in 2019 onder de toenmalige korpschef, fantastisch initiatief. En opleiding, dus de anticipeer, die bij veranderopgaven. No? Cultuuropgaven, perotambe en leiderschapsopgaven. Dus nos investigar in leader naar nobel. Dus het organiseren van nieuwe leiders om de vraagstukken die op ons afkomen te dienen. Dat is eigenlijk heel important. Dus de trouw hoentekoe, differente korpsnang in onze regio. Dus vooral het korps Curaçao in deze. Dus we hebben verschillende collega's van het korpspolitie Curaçao en verschillende collega's uit ons eigen korps die gezamenlijk deze opleiding hebben afgerond. Die is eigenlijk heel important, collaboration, con ons junto, de onze regio. En dat is eigenlijk ook de weg die de toekomst voor ons zal zijn. Samenwerken met elkaar, gezamenlijk in interne opgaven zoals leiderschap, van elkaar inspireren en leren. Om in de buitenwereld de veiligheidsvraagstukken te dienen, nos meester tra junto. Criminaliteit is complex, criminelen te tragen over de grenzen heen met elkaar. Dus wij moeten hetzelfde doen en dit soort opleidingen zorgen dat we nog meer met elkaar verbinden. Het college eigenlijk actualmente com nosso trabalho junto para nós lograr mais percursos, que é nosso trabalho de educação, nosso trabalho de sistema, material, etc. Para a organização de região aqui. Que arriba ao mesmo nível, assim na tratamento junto, não tem problema, mas nós temos o mesmo conhecimento, a mesma capacidade, o mesmo material na cultura cena. Er staat een mooie mix met oude en nieuwe leiders die elkaar kunnen versterken. Dank ook speciaal naar het team van docenten, dus de docenten die van ons eigen korps die zich hier hebben ingezet. We gaan naar de Nederlandse Politieacademie. Die toch wel de leergang hebben vormgegeven. Dus de heer Frank Scheurs, senior Gerard Snel en seniora Simone van der Zee hebben zich fantastisch ingezet voor deze beweging. Ik moet ook opmerken, zo importanter, weet je, degene die dit heeft geïnitieerd, deze mooie beweging, daar korpschef Andrew Ho van het korpspolitie. Die heeft zich hier hard voor gemaakt en stond aan het begin van deze beweging. Vandaag ronden we het af, dus ik vind ook dat we ook even extra een appreciation moeten toekennen aan deze inspanning die de toenmalige korpschef heeft geleverd voor het korps en voor deze mensen die vandaag hun opleiding afronden.